In Ljouwt wie de bevolking weer maar machtig uitroem voor de feestelijke intocht van Sinterklaas. Door de fleurige zwarte pieten en het haast simmeske waar, weet ik dit hier een boend spektakel voor jong en oud. De Ljouwter organisatie is grutsk dat de Haardstad nomineerd is voor de Gouden Pepernoot. De titel voor het plak met de gezelligste intocht van het hele land. Maar toch zou Ljouwt net de landelijke intocht organiseren willen. Als wij dat zouden doen, dan zijn we niet meer erg een baas over onze eigen intocht, want er wordt een heleboel vanuit Hilversum geregeld. Dus liever net. Nou, eigenlijk zeggen wij, laten wij het zelf maar doen, dan doen we het op z'n mooist. Hey, hallo. Zo, dat zijn jullie met veel hier, hè? Ljouwt genoot in alle gevallen nek Joet weer van haar eigen Sinterklaas. Sinterklaas, welkom in Ljouwt. Ja, dank u wel. Ja. Ajo, dit hier een speciale boodschap voor de bandjes. Nou, als ze gewoon weer heerlijk vrolijk zijn en weer fijn veel tekeningen maken. En liedjes zingen, Heel veel liedjes zingen. Dan zijn wij zo blij. Ik zeg dat aan boord hier joh, de braankist op mijn naam, de braankost. Zit het met deze crisis nog wel wat geld in? Nou, er zit iets veel belangrijkers in. En dat is? Het dakenplan. En dat is? Voor 5 december, anders weten we niet waar we naartoe moeten. Doch zou helpt Sinterklaas in dit jaar wel meer last van de crisis als oren jaren. En dat had gevolgen voor de cadeautjes. Ja, we zullen toch even naar oren cadeautjes. Ja. Iets minder onder de prijs. Ja. En als het tweede hoorns kennen, zo ik nou. Ja. Maar Sinterklaas wil ik dit hier alle brave mensen net oerslaan en gaat dus gauw op paard. En de goed heilig man moet opzitten, want 2 uur later maakt het er alweer in opwachting in haas. En het waar is het dus kunnen omslaan, maar dat maakt het de bandjes net uit. Ben je ook een beetje zenuwachtig? Eigenlijk nog niet. Maar zou Sinterklaas wel komen, denk je? Ja. En wat heb je gevraagd? Het is wat mistig, hè? Weet ik nog niet. En wat ziet Weet je nog niet? Nee. Hartelijk welkom, kinderen. Hoe is het met jullie? Goed zo. Safvolle bandjes hier op de kaai. Heb je wel nog cadeautjes dit hier mij nam? Die zitten allemaal aan boord en die cadeautjes worden vanmiddag allemaal van boord gehaald met al die pieten die we hebben. Dus iedereen mag een schoen opzetten vanavond. Friesland kan dus gereisd wezen. Sinterklaas had dit hier nog genoeg voor Elsenien.